Maar dan gaat het mis. Op 24 oktober 1929 stort in Amerika de beurs in elkaar. Dit heeft gevolgen voor de hele wereld, maar vooral de Duitse economie wordt hard geraakt. De Amerikanen trekken hun investeringen terug uit Duitsland en Duitse bedrijven moeten één voor één hun poorten sluiten. De Duitse regering staat machteloos. Uit wanhoop zoekt de bevolking steun bij radicale partijen. Vooral de Nationaal-Socialistische Partij, de NSDAP, profiteert van de politieke en economische chaos. Binnen 3 jaar wordt de NSDAP onder leiding van Adolf Hitler de grootste partij van Duitsland.